bekertje gedeeld mag worden. Bueno, Goed, nós também abrir a palavra de Deus. we gaan het woord van God openen. Den provérbio nang, me quebra boek de Bijbel, den provérbio nang, Ik wil dat je de Bijbel opent in Spreuken, capítulo 14, hoofdstuk 14, versículo 12. vers 12. Nós está klaar para comer voor de alimento espiritual. Zijn we klaar om de geestelijke voeding te eten? Nós está klaar para receber a palavra de Deus. Zijn we klaar om het woord van God te ontvangen? Me te volver repetir, nós está klaar para receber a palavra de Deus. Zijn we klaar om het woord van God te ontvangen? Amém. Amen. Provérbio 14, versículo 12, está bisa assim aqui. De Spreuken 14 vers 12 zegt het volgende. Je kan meelezen in je eigen Bijbel. Tem caminho que tá parece bom, dem vista de ende. Escuta bom? Mas Luister o goed. fim tá caminho de morto. Salomão tá volver repetir essa aqui em capítulo 16. De psalm herhaalt dit nogmaals in hoofdstuk 16, Versículo 25. vers 25. Wat je moet momento de com Deus tá volver repetir a coisa aqui. Je moet je eens afvragen waarom God dit nogmaals herhaalt. Eta bisa, tem caminho que tá parece bom dem vista de gente, mas o fim tá caminho de morto. De maneira aqui me rumanan que texto nang aqui me quer introduzir mi ruman stima amigo de Cristo Steven Cristina. En met deze woorden wil ik mijn broeder in Christus en vriend in Christus, Kende tabay kibra e pang di vida para nós. broeder Steven, uitnodigen die het woord van God met ons E zal palavra delen. de Deus. Het woord van God. Adelante, mi brother. Kom maar naar voren, broeder. Ok, feliz sábado. Een gezegende Sabbat. Contento que nós estamos juntos, ave. Zijn we blij dat we hier aanwezig zijn? Quando de nós sentimos contento. Nós tour? Zijn we allemaal blij? Mira tu hermana, que mete um par e não te contento então. Ik zie niet alle handen, dus niet iedereen is blij. Amen. De verdade? De douche para nós estar juntos, riba Deus o sábado. Het is goed om samen te zijn op deze dag van de Heer. Ok, tremendo. Alright. Geweldig. Kiko nos título de nos tema da ave. Wat is de titel van onze thema vandaag? It's now or? Het is nu of nooit. Ando Kiko mas. Wat nog meer? Vai back na Ga terug caminda bio. naar de oude weg. Caminda bio. Naar de oude weg. Ok, então ave, nós man papo te acompanhar-me junto com Argenis. Dus vandaag word ik gezelschap gehouden door mijn broeder Papo en broeder Argenis. E Violena de traduzir. En Violene zal vertalen. Dus papo de bij recita die inglês na papiamento. Dus Papo zal de citaten van het Engels naar het papiermens lezen. Então Argenis de espanhol na papiamento e in papiamento. En broeder Argenis van Spaans naar papiermens. E a Bijbeltekst. En de Bijbeltekst. Sina dat ook nós três vai te envolver. Dus we zullen dus alle drie betrokken zijn. Junto com nós tradutora. Samen met onze vertaler. Ok. Pergunta ao prometo que nós drenta dinge tema. Dus de vraag is, voordat wij dus met deze les gaan, de thema beginnen. Quando de nós ao de bisa meti desejo para com minha igreja, que você mira de minha igreja. Dus hoeveel van jullie, wat willen jullie zien van jullie kerk? Não, algum man, que nós que mira de nossa igreja. Wat willen we zien? Laat me je handen zien. Wat wil je zien in de kerk? Você desejo para com minha Heb je igreja? een wens voor jouw een kerk? Je verlangen voor jouw kerk? Ok, brother. Broeder, Que dá? Ok, no bromamento de igreja. Ok, ik tremendo. wil dus geen opschepperij zien in de kerk. Kiko mas, Wat nog meer? hermana. Ok, hermana que mira unidade Deze zuster zegt ze wil eenheid zien. de igreja. Kiko mas. Wat nog meer? Revivamento, tremendo. Een Kiko mas. opwekking. Wat nog meer? Evangelização, ok. Evangelisatie. Kiko mas. Wat nog meer?
crescimento espiritual. Geestelijke groei. Alright. Oké. Que nós temos bom desejo não para a igreja. We hebben dus goede wensen voor de kerk. E pensei nós temos ter de Kiko. En wat hebben we daarvoor nodig? Revivamento e reforma. We hebben daar dus een hervorming en opwekking voor nodig. Oké, dus orgo nos wak awe ding nos iglesia. Dus als wij dus nu in onze kerk gaan kijken, Nossa mira que a igreja a adaptar routine. dus zien we dus dat de kerk een bepaalde routine heeft. E door die routine En door die routine, a igreja está caminhando ciegamente sem direção. dus wandelt dus de kerk blind, terwijl ze dus niet weten welke richting ze op moeten. Não quer e cambio não, Ze willen de verandering, não quer retener e jovem não, ze willen dus de jongeren bij betrekken, retener membro não, ze willen de leden behouden, não quer mira unidade da igreja, ze willen eenheid zien in de kerk. não quer mira a ture outra coisa que nós mencionar da igreja, Ze willen al het andere wat ik net heb opgenoemd, willen ze dus in de kerk zien. pero finalmente caminhando ciegamente de direção que não está no mundo. Terwijl dus ze dus eigenlijk verblind wandelen in de richting dat ze niet weten. Pero graças a Deus tem minoria, tem maioria, Maar door de genade van God is er dus een minderheid in de meerderheid que toch está ganhando alma na conversa na novo para Cristo. die toch weer nieuwe leden, zielen voor Christus aan het winnen zijn. Dus aqui há tem trabalho de um lugar. Dus hier en daar wordt er wel gewerkt voor God. Pero Deus quer para ativar mais grande ainda. Maar God wil dus dat dit nog groter wordt. Ok. Agora, tem gente que bisa wel met nós que é cambio na aqui de nossa igreja. Zeggen de mensen die dus dat ze deze veranderingen ook willen in de kerk? Die komen zo hobenang bijende voor de iglesia. Waarom? Want heel veel jongeren gaan weg van de kerk. Nós não estamos mirando mais gente te convertir. We zien niet dat heel veel mensen bekeren. Es mais, membro não stop de iglesia. Zelfs dat heel veel leden niet naar de kerk E komen. consequentemente, ofrenda aba logicamente. En dat de offer natuurlijk dan ook minder is geworden. Ora go uni double check. Het mira go diezmo também ba. Wanneer Unie ook controleert, zien ze dus dat de tiende ook is verlaagd. E dan bisa wel mester de reforma. Ze zeggen dus er is een hervorming nodig. Ok, qual tem algum coisa não colonan tingani assim? Lá um só aqui, riba screen. En we gaan het dus eventjes op het scherm zien. Dan te bisa ok, bampo ne cos pa e hobe nang kere de iglesia. Dus laten we met programma's komen waardoor de jongeren in de kerk blijven. Ok, bampo ne movie nights, Dus laten we filmavonden geven, spelletjes. spelletjesdagen. Ok, ban cambios forma de música. Dus laten we onze muzieksoort veranderen. Ok, nós pon um drum set com bass. We plaatsen een drumset, een basinstrument. Ah, bampo ne dia de mama, dia de tata. We plaatsen moederdagen, vaderdagen. Yes, mas ban cambia, ban baha e drempel de iglesia. Laten we de drempel in de kerk gaan verlagen. Ok, de forma de vestimento não está assim um tique mais social. Dus de vorm van kleding gaan we ook al wat socialer doen. Ora nós põe comimento, nós está mesclar também com o produto não animal. Dus wanneer we ook onze etentjes hebben, dan vermengen we ook het vlees ertussen. Sim, você olha de mês, é não não de vegetariano por comer não carne também. Want zo kunnen ook de personen die dus niet plantaardig eten, toch ook meedoen, terwijl ze vlees eten. E em vez de focus iba e mensagem presente, nós te focus mais em amor de Jesus. Dus in plaats dat wij dus onze aandacht plaatsen op de tegenwoordige waarheid, dan plaatsen we het meer over de liefde van God. Ok, dus esse é algo reforma que o OPB está guardo apresentado à igreja. Dus dat is een bepaalde hervorming die vaak gepresenteerd wordt in de kerk. E não demonstra bom. En ze lijken goed. Ok, para trazer alma, retener membro, retener jovem. Om de jongeren te winnen, zielen te winnen en de leden weer terug naar de kerk te krijgen. Ok, mas nós mete mirar o screen. Maar we zien het zelf op het scherm. Que minha intenção tá bom, Dus de bedoeling, de intentie is goed. pero Maar, tem pero dentro. er is een maar. Vamos aqui com a Bíblia de visa. Laten we nu gaan kijken wat de Bijbel zegt. Que de visa miro margenis. Wat zegt het, broeder Agenius? Mike te pagar. Já. Sim. Ok, e planan di coração ta pertenece na gente, mas e contesta de lenga ta bindi Senhor.
Tur e caminda nang di un hende ta limpi den sumes vista, mas Senhor ta pisa e motivo nang. Ok, aqui nós temos a Senhor, hein? Oké, wat moeten we dan doen? Ete bisa nos encomendabo obra nang na Senhor, e bo planang lo wordo estabeleci. Alright. Dus, e plan dus. nang di coração te pertence na ende. Dus de hartenwensen behoren bij de mens. Ok, na demonstra bom, weliswaar. Ze lijken wel goed. Ok, cambia música, assim, mais alegre. Dus de muziek wat levendiger maken. Ok, baunga dominó, boi palo, que outro ende nang, Laten pagana we domino gaan spelen onder de bomen om andere mensen te winnen. Eta zona bom. Het klinkt goed. Mas amor de Jesus, lego mai quenti marca di versico ko, van predica amor. Meer liefde van Jezus. We gaan meer prediken daarover in plaats van over het merk van de beest. Eta zona bom. Het klinkt goed. Pero, Maar é plan de gente. het is een plan van de mens. Versículo 3 visavo encomendavo obra na Senhor e bo planang lo guardo estabeleci. En vers 3 zegt dus, plaats je plannen voor de Heer en je werken voor de Heer en dan zullen je plannen succesvol zijn. Alright. Ene de visavo pero te sei que o Senhor mesmo vai ta oração mas ele na me plan. Maar die persoon zegt dan, nee, ik heb gebeden tot de Heer en de Heer heeft me deze plan gegeven. Pero, Maar, tem kiko provérbio de visanos. wat zegt Spreuken tegen ons? Ti un caminda que ta parse bon den vista di hende, mas su fin ta e caminda di morto. Ok. Pero ora wak bom, Salomon escreveu quanto via? Als je het ziet, dan heeft de psalmist heeft het hoe vaak gezegd? Dos via. Dos via. 2 keer. Também é cogo, ei, lá me volve repetir, pessoal, me que pende como de que bom. Hij zegt, hij herhaalt het nog een keer, van hij wil dat wij het goed begrijpen. Se cara bom, Salomon de dinturcos. De psalmist had alles. Ela purba hopicos, Hij heeft heel veel gezien, pero al final de wak de vanidade. maar uiteindelijk zei hij, nee, dat is voor niks. E ela conclui, En hij heeft toen tot de conclusie gekomen, visando essa quita e conclusão, é aplicável na turende, teme Deus e guarda seu mandamento. hij zei, nee, dit is de conclusie, vrees God en bewaar zijn geboden. Ok, pero banco me in Genesis, Maar gaan we mee naar Genesis, capítulo 41, 32, miro. vers 41, E nós também wak die com e texto tá hoofdstuk repetir 41, dos vers via. 32. Yes. Genesis, sí, correcto. Genesis 41, 32. Ja, Genesis 41, vers 32. Ok, nós também wak die com Salomon a repetir dos via. Que de We gaan dus kijken waarom de psalmist dit 2 keer heeft herhaald. Ete bisa nos e é sonho a wordo repetir dos viaja pa Faraó, Die com. pa sombra ecos ta estabeleci dor de Deus. E pronto Deus lo lague sosode. Well, que men die essa que te estabelecido door quem? Dus door Door wie is dit Dios. bepaald? Door God. Que men hende in tendência Dus de mens heeft de neiging discoe na mes caminda om hun eigen wegens te bepalen. eta parse bom de nambista, Die dus goed lijken in hun ogen, pero su final te hiba na morto. maar het einde brengt tot de dood. Dus, nos tinko bij de palavra de Dios, Dus we moeten dus naar het woord van God. en tu ding nos te encontra kiko. En wat komen we daar tegen? Su caminda. Zijn weg. Alright, agora. Aqui na dinge cita, aqui na mi roman papo. En dus nu hier bij deze citaat, mijn broeder Papo. Eta bisa algo hopi interessante dinge buki aqui na aqui. Het zegt iets heel belangrijks hier in deze boek. De boekje The Ministry of Healing, pagina 73, paragrafo 4. Esta bisa, ta solamente el método de Cristo lo duna éxito verdadero de alcanzar ehendena. É Salvador a mescla com ehendena maneira uno que estava desejando bem. Ela mostra simpatia nan, ministrando nan necessidade nan e gana nan confiança. Depois ela invita nan para seguir. Alright. Ok, dus tem algum ainda bisa, well, o método de Jesus está bij e cinta de barco ainda. Dus sommige mensen zeggen dan dus dat mindset van Jezus was, ga je in de bar en meng je met de mensen. Sim, assim Jesus assim, não di. Ze zeggen dus dat Jezus dat deed.
Nandi wel Jesus estava de boi palo sentado unga domino. Dus ze zeiden dat Jezus zat onder de boom domino te spelen. Peganes nango dunga domino. Omdat hij dus de personen wil winnen die domino spelen. Okay, Jesus abay unga basketball peganes nango dunga basketball. Dus Jezus is gaan basketballen zodat hij de personen die basketballen kan winnen. Dus hoop je bij een te kwe epida je sita aki. Dus vaak nemen mensen dus een deel van deze citaat I forma nan caminda. en daar vormen dus zij hun eigen beeld. I bisa wel te sakit evangelismo. En dan zeggen ze nee, dit is dus evangelisatie. Pero hoy pregunta da. Maar nu is de vraag, Kiko te contexto je sita aki. wat is dus de context van deze citaat? Nós te wake, vamos wake seguinte. We gaan er naar kijken wat het volgende is. Agora, lá me se pergunta trove. Dus laat me nogmaals de vraag stellen. Qual buki essa aqui da trove? Welk boek is dit nog een keer? Qual é meu buki Roman? Hoe heet deze boek? Qual é meu? Hoe heet het? Ministry of Healing. The Ministry of Não Healing. duvida. Vergeet het niet. Seguinte cita. De volgende citaat. Lá me diz que quando aqui na muta não para nos mirar o screen. Dus laten we even kijken naar wat op het Ah. scherm staat. Essa aqui segundo gente de método de Jesus. Dus volgens mensen is dit dus de methode van Jezus. Bangwak e contexto. Laten we nu gaan kijken naar de context. Alright. Okay. Roman papo wat aí? Broeder Papo, ben je er? Kikota e contexto. Aha. Daí página 73 e parágrafo 5, diz e parágrafo depois da bisa, nos mester llega cerca e gente nang door die esfuerzo nang personal. Ok. Se nós duna of dedicar menos tempo na sermonizar e mais tempo na ministério personal, resultado nang mais grande lo guardo mirar. Ok. E Como? pobre nang lo guardo aliviar. E snang kuta malu lo guardo cuidar pe. E snang den tristeza lo guardo confortar. E ignorante nang instruir. E snang inexperiencia aconsejar. Nos mester llora cuesnan kuta llora. E regocijar cuesnan kuta regocijar. Acompanhador de poder de persuasão. É poder de oração, é poder de amor de Deus, é obra aqui, lo no of e no por queda sem fruta. Amen. Amen. Maar eigenlijk het método de Jesus aqui Dus de methode van Jezus, estava de implicar mais que solamente mescla de gente. dus betekent meer dan alleen maar het mengen tussen de mensen. Pero, Maar, te worden bisa que Jesus a que lá se mais tanto que predicar. dus wat heeft Jezus meer gedaan dan het preken? Cura gente. Hij heeft mensen genezen. Right, tremendo, wakawo. Agora você vai wake contexto de quatro método de Jesus. We gaan nu kijken wat de context is van de methode van Jezus. Ok, vamos wake contexto. Okay? Laten we gaan kijken naar de context. Que tal? Okay. Deze paragraaf un tiki mais abaixo, Dus in de paragraaf iets meer naar beneden, paragraaf 6, dus paragraaf 6, esta bisa, nos mester recordar sempre que o objeto de obra de médico missioneiro ta e punt of si ta pa apuntar hende nang kuta malu door di pica homber imue nang malu door di pica guia nang na e homber di calvario kende ta kita e pica di mundo. Andeta bisa door di tener na vista nang lo guardo cambiar den su semejanza. Nos mester encorajar gente nang malu y sufriente pa mira na Jesus y viva. Laga e obrador nang tene Cristo e gran doctor constantemente dilante di esnan kuta malu di culpa y alma. Sorry. Sí. Constantemente dilante di esnan ku aguardo trecedor de descorajamento para motivo de maleza nan de culpa e de alma. Apuntanan na esun ku por curanan tanto fisicamente of de maleza espiritual e físico. Contanan de esun kuta
Conosco também com que trobe. Simpatizar. Ate palavra. Simpatizar com o sentimento de não infirmeza. Encorajar para pôr na mes den cuido de quando uma subida para, se possível, vida eterna para nós. Juist, tremendo, Biroma. Que Geweldig, mijn men broeder. een metodo di Cristo da kiko yore. Dus wat is dan de methode van Jezus? Ta e obra kiko, medico, missionero. Het is dus het medische zendelingenwerk. Que men e obra e metodo di Jesus da unga domino, Is dat dan de methode dat hij domino speelt? unga basketball, Speelt hij dan basketbal? sino kiko. Maar wat dan? Medico, missionero. Maar een medische zendeling. Oké, wakit bi seginang, sa kimita dali liye. En let nu goed op wat hier wordt Dus gezegd. e contexto ta medico missionero. Dus de context is dus medische So zendeling. di kong esta kita prepara e caminda. Want dit dus bereidt dus de weg voor. Caminda van op drenta que evangelio direct. Dus op de wegen waar je dus niet gelijk met de evangelie kan komen. Via de obra medico missionero. Dus via dus de medische zendelingenwerk. Toch we dan je chance de essa oração e leça algo para ele escuta. Krijg je toch de gelegenheid om een gebed uit te spreken of te lezen met deze persoon zodat hij hoort. Correcto, não se mire? Dus esse é o método de Cristo. Zien we dat? Dat is dus de methode van Christus. Agora, En nu? essa que diz pide chiquis onze traduzir, pap. Dus dit gaan we alleen een klein Kennis stukje van onheer. vertalen, papo. E mesmo boek, página 74, paragrafo 2, tabisa. In hetzelfde boek, paragraaf 74, vers 3. Essa aqui tá é dever alto e é privilégio precioso de médico missionário. É ministério personal, maioria via tá preparar e caminho da pesaqui. Deus, maioria via tá alcançar coração através de nos esforço para aliviar sofrimento físico. Juist, é bom, thanks. Não se mire? Então, riba screen que não vou mira que não gosti. É do bisavo, irmão, é bisavo. Tem hope ende, acho, tu vai ler. Nada. Zeg omgekeerd. Tem hope ende eigenlijk nota bem escute a palavra de Deus. Er zijn dus heel veel mensen die niet komen luisteren naar het woord van God. Quizás não nem querer da igreja. Misschien geloven ze niet eens in de kerk. Pero, Maar não por word alcançar através de obra aqui. ze worden dus wel bereikt via het zendelingenwerk. Pois o ende malo de tu caminha ding. Want overal zijn er zieke mensen. Pero ora que o médico missioneiro chega, Maar wanneer de medische zendeling komt, qual de diferente foi de doctor comum e corriente? die dus anders is dan de normale dokter. Eta iba e gente vão mostrando que tá Jesus também cure. Dus die laat dan zien dus dat Jezus degene is die zal genezen. E de forma o evangelho te chega toch. En op die manier komt de evangelie daar toch. Bawaka o? Zie je het nu? Dus agora tem nós por avisa de nós mes, ai, quando er geen culpado do que de reforma pro salu. Dus misschien dachten we net van nee, wat broeder Papen en Argenis net zeiden over hervorming van de gezondheid. É coisa extremista coi. Nee, dat is een beetje als extremisten. Wel, Nou, tá juist dit mandrete de evangelho. dat is nou de rechterhand van het evangelie. PC, En daarom tem caminho da que tá parce bom. is er dus een weg die goed lijkt. Door ik bisa no bang mescla certa coisa do mundo com a igreja, Door te zeggen dus dat we dingen van de wereld gaan mengen met die van de kerk. pensando que de forma e nos por retener membro e jovem. Terwijl we dan denken dat we zo de leden en de jongeren kunnen behouden. Daí bisavo eta ibavo finalmente na onda. Maar wat zegt het woord ons? Het brengt je uiteindelijk Na morto. naar de dood. PC Jesus te bisa nos. En daarom zegt Jezus tegen ons. Que bisa 16:3 ergenis. En wat zegt het in... Kiko nos tingo busca pro me. Wat moeten we eerst zoeken? Qual texto? Welke Mateo tekst? 16:3. Matthäus 6:33. 6:33 tabisa, mas busca pro me o reino de Deus e justiça. Ok. E tur e costan aqui lo wordo añadi na bolso. Ok, dus Amen. nós que retener membro. De verdade? Dus we willen toch leden terugwinnen. Que nós tingo busca pro me. Wat moeten we dan eerst zoeken? O reino de Deus. Het koninkrijk van God. Nós que retener jovem, que nós tingo busca pro me. We willen de jongeren winnen. Wat moeten we eerst doen? Nós que mira alma na baixa dentro da igreja. We willen Kiko dat- nós tingo busca pro me. We willen dat de zielen komen naar de kerk. Wat moeten we eerst zoeken? Alright.
De escritura tem exemplo mais bonito mesmo. Dus in het woord staat een hele belangrijke voorbeeld. Então, sabe que de igreja primitivo. En dat is dus in de primitieve kerk. Pessoal, wak nang agana alma pa bai di landi. Dus zij wonnen dus zielen om naar voren te gaan. Hermanita bisawoi unidade em igreja. Dus deze zuster zei net over eenheid in de kerk. Igreja primitiva dat tem unidade com tem coiasi com ne. De eerste kerk was dus eenheid, dus dat was geen zorg voor hun. Brother bisawoi bromamento, igreja não tava da broma. En de broeders zijn net over opschepperij. In die gemeente deden ze niet aan opscheppen. Hermana bisawoi evangelismo, igreja tava das evangelismo com tem coiasi com ne. Dus zusters zijn het over evangelisatie. Nou, in die tijd werd constant gedaan. Dus nós temos que ver o que é de. Dus we moeten gaan onderzoeken wat er is gebeurd. Oké, punt nummer 1. Punt nummer 1. Kina mesra Argenis. Wat moesten ze doen, broeder Argenis? Het bisa nos que da den Jerusalém, den é verdade, es decir, den é iglesia. Que men Jesus avisa discípulos, punt nummer 1 tá, que era Kiko, den Jerusalém. Dus Jezus zei tegen zijn discipelen als punt nummer 1, blijf in Jeruzalem. Não olvida o título de tema, it's now or never. Vergeet de titel van vandaag niet, het is nu of nooit. Oké, que nós temos as romanas, que aqui tem primeiro passo. Wat is de eerste stap? Não, oké, é sobre a pantalla. Niet op het scherm, wat is de eerste stap? Que era den? Oké, Blijf in segunda Jeruzalem. stap. De volgende stap. Het bisa nos espera riba é promessa. Oké. Kiko de seguinte stap, romana. Wat is de volgende stap? Espera riba promessa stando de Jerusalém. Hoop op zijn belofte. Dus blijf in Jeruzalem en hoop op zijn E belofte. três passos. E a promessa tá consistir em receber o poder do Espírito Santo. Ok. Essa é de três passos. É promessa que nós temos que ter na G. En de derde stap is dus de belofte waar we aan vast moeten É houden. de quatro stappen. En de vierde stap is, Ora que o Espírito Santo toma over de creyente, ele por vira Jesus su testigo do mundo. Ok. Você dá quatro. dus dat is stap nummer 4. Vamos lá que é de cinco. En stap nummer 5. Perseverando em oração para a promessa aqui por cumprir den na vida, tur rende den mesmo mindset. Ok. Dus blijf Tremendo. dus met deze belofte in gebed, zodat dit in uw leven een waarheid kan worden. Seis. E de sexta, a work nang a preparar nang mês para receber a promessa grande aqui, Nu dat ze zichzelf hebben voorbereid om deze grote belofte te ontvangen, e ora ei a bem candela grande den lugar. en Oké. toen kwam er dus grote vuur in dat gebouw. Nel texto não. Dus dit zijn de teksten. Você diz com nós que reavivamento em reforma de nossa igreja. Wij willen dus een opwekking en een hervorming in onze kerk. Pero nós que como. Maar we willen weten hoe. En teoria nós temos que vai de escritura. En dan moeten we dus naar De escritura. naar het woord gaan. Ok, agora, agora bom. Promena me será receber Kiko. Wat moesten ze eerst ontvangen? Reforma of reavivamento. Een hervorming of een opwekking? Que me será em promessa? Wat komt eerst? Reforma of reavivamento. Hervorming of opwekking? Se nós lesa bom, Als we goed hebben gelezen, não me será receber reavivamento promessa. moet er eerst een opwekking Zo komen. que sim. Zie je dat? Ok, agora nós vai para a reforma. En nu de hervorming. Ok. E de bisa agora através de discípulos como instrumento den man de Espírito Santo, Dus nu dat de discipelen door de Heilige Geest als instrument gente a bem aceitar Cristo como um único Salvador. hebben mensen dus Christus geaccepteerd als hun enige verlosser. Ok, dus não me será reavivar. Dus ze moesten dus opgewekt worden. Agora llenar que poder de Espírito Santo. En nu dat ze dus de kracht van de Heilige Geest hebben, Agora não bobira testigo nan de Jesus tur parte com não dus vai. nu worden ze dan getuigen van Christus overal waar ze gaan. Ok, vamos seguir lá. Laten we verder kijken. E de bisa nós, a igreja estava a seguir continuamente den Kiko, den verdade presente. Het zegt dus Alright. dat de gemeente constant in de
tegenwoordige waarheid Que mijn leefden. iglesia não estava a predicar com copa louco. Dus deze gemeente ging niet zomaar iets prediken, Senão não andava a para a verdade presente de um tempo. maar ze gingen dus hadden het altijd over de tegenwoordige waarheid van hun tijd. Ok, que começou? Wat nog meer? É de bisa Deus a preparar através do Espírito Santo Dus God heeft dus door de Heilige Geest igreja com o caráter amoroso de Jesus. een liefdevolle kerk gemaakt voor Christus. Wat tinha ora tanto balbo ganeende en ora chega para curigune. Het heeft geen nut om mensen tot je te winnen Amen. en als ze bij je komen, dan schrikken ze af. Perseveramento tá importante. En daarom is het heel erg belangrijk. Que comas? Wat nog meer? Através de apostolão e igreja, Deus estava a añadir mais membros na igreja por dia. Dus door deze apostelen werden dus dagelijks personen aan de kerk toegevoegd. Vamos, vou imaginar tour dia converso over de igreja aqui. Kan je je voorstellen dat er elke dag nieuwe leden zijn toegevoegd aan deze kerk? Agora, cada quartal stiga. Nu is het elk kwartaal, broeder. Pero essa aqui tá tour dia Bijbel de visavo. Maar de Bijbel zegt dus het gebeurde elke dag. Manda querer que isso sucedeu aqui? Denken jullie dat dit nu nog kan gebeuren? En do que nos mistério. Wat hebben we dan nodig? Revivamento toch? Een opwekking. Ok, vamos seguir. De bisa, a igreja estava a crescer debi, que não estava a adorar Deus com de espírito e verdade. En de kerk groeide omdat zij God dus aanbaden in geest en waarheid. Ah, essa aqui é importante, o que En deze is nu heel belangrijk. que diz esta? Wat is nummer 6? De bisa, Espírito Santo estava a dirigir toda atividade missionária. En de Heilige Geest zorgt dus, stuurde dus elke activiteit. Médico e Médico missionário. médico missionário Van het medisch zendelingenwerk e sobrar necessidade nan die pueblo. en alle andere behoeftes van het volk. Que men wak. Dat Espírito Santo estava aqui a igreja. Dus het was dus de Heilige Geest die deze gemeente leidde. Assim é só portem êxito. Dus dat is de enige manier dat je succes kan zijn. Assim a Succesvol kan gente zijn. começar com nam próprio conan Wanneer mensen met hun eigen dingen beginnen, e não dabai. dan zal het niet gaan. O waka En let nu goed op. e te biseo, ban wak parte que irmão vai divisir. En let nu goed op wat zuster Ellen White zegt. Esta bisa mester realizar revivamento e reforma. Com MCTA. Dus hoe moet het zijn? Bouw de administração de Espírito Santo. Isso é importante, irmão. Is dat belangrijk, mijn broeders en zusters? Que me reforma e revivamento me se bem com bouw de administração of administração de Espírito Santo. Dus de opwekking en hervorming moet geleid worden door de Heilige Geest. Pensei, Deus se vise discípulos queda in Jerusalém. En daarom zei God tegen de discipelen, blijf in Jeruzalem. Espera, ribe promessa. Dus hoop op de belofte. E pergunta tá, espera com dormir e cama? Maar hoe moet je nou blijven hopen terwijl je op bed ligt? Den potluck? Dus tijdens een potluck? Com na espera ribe. Dus hoe waren zij dus aan het hopen op de belofte? Onde na Bayer Genis. Waar gingen ze naartoe, broeder Agenius? Jerusalém. Antona onde mais de In Jerusalém. Jeruzalem, waar nog meer? Aposento alto. Kina si riba. Wat deden ze in de bovenkamer? Reza e confessar na picana na outro. Ze waren aan het bidden en ze blijden hun zonde een aan elkaar. Anto konan tour tava da, tava da pensa que reforma absoluta importante, outro De não. acordo com De o um outro. En hoe acordo. dachten ze? Ze dachten, ze waren eensgezind. Que men, Mindset. que men tour tava da querer de mensagem tres sangue como a verdade Ze presente. geloofden allemaal in de drie engelen boodschap als de tegenwoordige waarheid. Wa avendia de unta, Dus nu tegenwoordig in het bestuur, vou apresentar portar, ok, basta um coisa lu, dan zeg je dus we gaan iets over gezondheid doen. outro da bula bisa não pela, nós põe toch pida galinha. Dus dan zegt de nee, laten we toch een stukje kip erbij doen. Nota riba linha. We zijn niet op één lijn. Wat bisa não vamos apresentar seminário de profecia. Dus we zeggen nee, laten we iets over de profetie gaan vertellen. Não, muito difícil, me eu vou apresentar amor de Jesus. Nee, dat is toch ingewikkeld. Laten we iets over de liefde van Christus Não doen. linha. Er is dus geen eenheid. A igreja não pode progressar. De gemeente kan dus niet groeien. Pero dengue tempo de apóstolo não tava da mindset. Maar in de tijd van de apostelen was er één Mas gedachte. mire assim, tudo tava da querer den e verdade presente. Ze geloofden allemaal in de tegenwoordige waarheid. Zo die kom.
Waarom? Tur aiega na reza pa e promesa ei. Ze gingen allemaal bidden voor die belofte. Hamber is set pe Espírito Santo. Ze hadden honger en dorst naar de Heilige Geest. Kiko mais, irmão. En wat nog meer, broeder? Então, bisa nós revivamento e reforma tá duas coisas diferentes. Het zegt opwekking en hervorming zijn twee verschillende dingen. Kiko Então, mais. bisa revivamento significa renovação de vida espiritual Dus de opwekking betekent dus een vernieuwing van je geestelijk leven. e vivificação de poder de mente e de coração. En een bewijs dus van het verstand en de hart. Então, bisa é ressurreição de morto espiritual. En het is dus een opwekking van de geestelijke dood. Hold on, que men. Reivamento e reforma da Kiko Romanan. Dus opwekking Menko, en hervorming, is dat hetzelfde? menko da? Is dat hetzelfde? Ta dos cos Het zijn twee. Het diferente. zijn twee verschillende dingen. Pero, Maar ano pa vai separar. ze kunnen niet los van elkaar Ante um zijn. cana junto. Ze moeten samen zijn. Pero kita bim prome Maar wat komt er eerst? e reavivamento. De opwekking. So di combo Waarom? mester wordo guia bau di administração de Espírito Je Santo. moet dus geleid worden door de Heilige Geest. Mi ideia tingo muri. Mijn eigen ideeën moeten sterven. Mi status tingo ba. Mijn status moet omlaag. Not assunto comita pastor graduado. Het maakt niet uit of je een pastoor bent of niet. Of laico de 35, 40 Of anos. je een ouderling bent van Ekoi- meer dan 30 jaar. E nota conta. Dat maakt niet uit. Espírito Santo visau de equipe. Sabe quanto anos a meeting? De Heilige Geest zegt, weet je wel hoe oud ik al Que besta? men abo para quieto, laga a me dirigir. Dus blijf je stil en laat mij leiden. So vivíamos que sa dorgo nos tin tanto anos, diploma, Kiko, que men nos está ready para dirigir assunto. Dus vaak denken wij, we hebben al diploma's, we hebben een bepaalde status al van jaren, dus wij zijn klaar om te leiden. Espírito Santo visau que da reusa laga a me dirigir. Maar de Heilige Geest zegt, blijf rustig en laat mij leiden. Pues me se lanta fuje morte espiritual, Dus je moet opstaan vanuit je geestelijke dood. anda outra bem Kiko. En wat komt daarna? Reforma. De hervorming. Que significa? Então, Wat bisa betekent het? reforma significa reorganização, Dus het is een herorganisatie. juist, cambio de ideia Dus een verandering van de ideeën e teoria en de theorieën. de hábito In de gewoontes e prática. en de handelingen. Waarom raad? Wacht even. Ora que nos presentar essa escola maneira we meinta. Wanneer wij dus de Sabbatschoolles presenteren zoals wij het hebben gedaan, Tiende visau, no, picaco aí. zeggen sommige mensen, nee, dat is een zonde. Porque na nós volg estrutura de les maneta. Want ze hebben dus de les niet gevolgd zoals ze het altijd doen. Dus ik coita mané picar. Want dan is dat is net een zonde. Timbe Deus que cambio. Maar soms wil God een verandering. Quebre rotina quando sirve. Dus gebruik niet meer hetgene wat niet meer goed Pa is. anos nós temos igreja que também co. Dus per jaren zien we dat de gemeente hetzelfde is Que me se gebleven. cambio toch? Het heeft toch een verandering Porque nodig mira unidade. om meer eenheid te Porque zien? mira alma na novo. Wil je nieuwe zielen zien? Então me se reforma. Dan moet er een hervorming komen. Tinha reforma sem reavivamento? Is er een hervorming zonder opwekking? Você Nee, cita bom essa ideia. want dat is jouw eigen idee. Que me argenis, me se viu cambio re. Maar Amen, geen iets, dus Biruma. er moet er een verandering komen. Pa, você mira três cenas sobre púlpito ou três tema. Zie je soms wel 3 mensen naar voren komen om een thema te brengen? Você ah, mira cambio. En dus daarom heeft vandaag een verandering Então gebracht. picata, tem reforma da. Het is geen zonde, het is een hervorming. En Kiko de lei mas. me do Pérsia. Wat Yes. nog meer? Então, bisa nós reforma Nota 13. reforma nota 13 é fruta não bom de justiça. Escuta bom. En de hervorming brengt dus niet de goede vrucht van rechtvaardigheid. A menos que está vinculado com o revivamento de Kiko, Als het alleen gezelschap wordt, samen is met. de Espírito. Dus alleen als het geleid wordt door de Heilige Geest. Que me andi? A reforma não por bem que fruta na de justiça humana, sim que está vinculado com o revivamento de Espírito. Dus hervorming kan geen vruchten dragen als het niet geleid wordt door de Heilige Geest. O revivamento e a reforma tem que realizar den obra señalar Dus de opwekking en hervorming moet dus als werk e assim a obra ambos of a obra aqui
ambos meester worden combinado. Ok. Dus dit is een werk die altijd gecombineerd moet zijn. Alright. Você Amen. compreender, mannen? Kunnen we het begrijpen? Que mensa que é especial a dedicada para turhunde de igreja. Dus dit is eigenlijk al voor elke bestuur Não van de mire? gemeente. Porque nós que mira crescimento, toch? Want we willen toch groei zien? Então nós temos bem a palavra. Que é a bisa? Dan moeten we teruggaan naar het woord. Wat zegt het? Que Deus quer? Wat wil God? Dan tingo cana junto. Ze moeten dus samen wandelen. Agora. E daí rápido aqui nana, nós temos party, nós temos touch. Ik ga Por nu meio heel tempo snel cava. met dit, maar we moeten het behandelen voordat de tijd Ok, voorbij dan is. is wat me de skip dingen aqui. Ik ga hier even overheen. Deus te pedir Kiko Wat vraagt God? revivamento e uma reforma. Deus te pedir. God vraagt voor een Oh, opwekking daar en is aqui hervorming. Ok. Esta bisa nós, En de het zegt boek ons- Servicio Cristiano 53:3, revivamento de verdadeiro piedade entre nós. Te Kiko. Tá é maior e mais urgente De de Kiko. turnos Ok. necessidade. Oh. Esta bisa Dus opwekking is het allerbelangrijkste van al onze behoeftes. na busca essa aqui, mestre, tá nos promete trabalho. Dus om dit te zoeken zou ons eerste werk moeten zijn. Ok, dus. Dingen próximo junta. Dus Kiko in me het se te volgende punto de bestuur, agenda. Que me se punto de agenda? wat zou het agendapunt moeten zijn? Queda? Reforma, revivamento e reforma. Dus een opwekking en een hervorming. Nou, mire, sa no de pa junta de Amsterdam, boa notícia. Dus dit is niet alleen voor het bestuur Bonoticia, Tour Iglesia Adventista. maar voor alle 7-dags Como Adventistkerken. jaarkalender. Como jaarkalender. Als een jaarkalender. Dus começar foi nosso man Rob de Rat Biabo. Dus begin vanaf boven naar beneden. É qual que tem horas que vi. Dit moet dus in de agendapunten staan. Mire? Dus aí que obra passe e reforma completo. Met skip un tiki aqui nanang. Dus daarmee maken we deze hervorming Que le compleet. disse miro? Ok, nós temos que rápido aqui, nós mira hora de curir manang. We moeten snel verder gaan. Esta bisa nós, pues, mirando a igreja primitivo como ejemplo aqui. Dus wanneer wij gaan kijken naar de gemeente van vroeger als voorbeeld, Jesus no amanda nang baitra jaarplan na primeiro lugar. heeft God hun niet eerst opgedragen om een jaarplan te E maken. no amanda nang simplesmente, mira, no, e no amanda nang hasi nada outro sino que simplesmente Hij heeft hun niks anders laten doen dan simpelweg espera riba e promessa de Espírito Santo wachten op de belofte van de Heilige Geest. e haciendo esfuerzo individual, En terwijl ze dus individueel de moeite namen, es decir, personal, dus persoonlijk, e também coletivamente para por receber essa aqui como uma igreja. en collectief om dit dus als gemeente te Zie je? mogen ontvangen. Esta bisa nós, pues, é apóstola não a começar com reforma, sino mais bien com revivamento. Dus de apostelen zijn dus niet eerst met de hervorming begonnen, maar met een opwekking. Es decir, essa etapa está een plan de Jesus. Dus dat was het stappenplan van Jezus. Pues no por bien reforma, ni más que com bom que de outro, Dus er kan geen hervorming komen, hoe goed je het ook in elkaar zet. sem na primeiro lugar revivamento toma lugar. Dus zonder dat eerst een opwekking Você mire? plaatsvindt. Pastor Zien di we dat? com planta de gente, Waarom plannen zijn van de mens. mas palavra final de Deus. Maar het uiteindelijke Amen. woord is van Nou, God. mire? Dus a igreja começa a ganhar alma, né? De que todo dia pessoas, igreja primitivo. Dus de kerk van vroeger won elke Retene dag zielen. membro. Nou, mire? Pastor, Door mas opwekking. se a igreja dava te bom mirar se que inteiro pueblo. Dus van deze kerk werd goed gezien Waar? onder alle volken. Na nome será ba e mensagem, ba e drempel de mensagem. Ze hoefden dus de drempel van de boodschap niet te verlagen. Na mestra kita reforma pro saúde bru e com carne. Ze hoefden dus de gezondheidsboodschap niet te wijzigen om het te mengen met vlees. Na mestra cambia música de igreja. Ze hoefden de muziek in de kerk niet te wijzigen. Simplesmente door die a revivar, Maar alleen maar door het opwekken na receber karakter de Jesus. ontvingen zij dus het karakter van Na Jezus. começa a vender na propriedade, na partia com o Ze outro. begonnen hun eigendom te verkopen, met elkaar te delen. Casa para casa, não estava de quebra pão. Dus huis voor huis deelden ze het brood.
dedicando na mes continuamente na enseñanza de apóstolos. En ze wijden zich constant aan de boodschap van de apostelen. Dios mesmo take care die alma. Dus God waakt zelf over de zielen. Dios die laganan drenta na granel. Dus God zei laat ze in hoeveelheid binnenkomen. Pues uma quibre pia di Satanás. Want ik heb daar de voeten van Satan gebroken. No tem orgulho de iglesia. Er is geen hoogmoed in de kerk. No tem envidia mais de Er iglesia. is geen afgunst in de kerk. Pues die com espírito ta dirigir. Waarom? Omdat het geleid wordt door de Heilige Geest. Nota Pedro e Pablo. Het is geen Petrus of Paulus. Nota Juan com Matias. Het is geen Johannes en Matthäus. Espírito Santo de dirigir. Maar het was de Heilige Geest die hen leidt. Vou imaginar uma igreja algo Espírito Santo de dirigir. Kan je je voorstellen een kerk nu die geleid wordt door de Heilige Geest? Tur líder den stofiteira. Dus alle leiders daar beneden in het stof van de aarde. Não tem quanto status. Er is helemaal niks van status. Tá quanto Espírito Santo. Maar het gaat om de Heilige Geest. Mire, dus nós maior necessidade aqui de uma reforma e um reavivamento. Dat kan Dus niet het rápido. belangrijkste wat wij nodig hebben is een Dale opwekking nummer. en een hervorming. Dus Kiko é necessário para a igreja de Deus hoje. Dus wat is van belang voor de gemeente van God vandaag? Espírito Santo. De Heilige Geest. Que lo hace? Passou Waarom? para hora que Espírito bem, a Bíblia te diz nos em Juan 16:3. Want de Bijbel zegt ons in Johannes 16 vers 13. Espírito de verdade, Dus de geest van de waarheid. ele guia vosso den tur verdade. Die zal jullie leiden naar alle waarheden. Pa sombra ele no papia de sumes. Want hij zal niet spreken van Maar zichzelf. tur lo que entende, ele papia. Maar al hetgeen wat hij gehoord heeft zal hij spreken. E lo que tende bem, ele revela na vosso. En wat Amen. jullie nog zal komen zal hij aan jullie openbaren. Tremendo, tremendo. Olha, me skip. Geweldig, geweldig. Laga me skip um tiki. Laat me een aantal overslaan. Miro man papo wat aí. Mijn broeder Papa, ben je daar? Kiko é também isso aqui não, miro man. É En wat parte wordt arriba hier só. gezegd? Het bovenste deel alleen. Ok. Mas o Kiko inimigo que hace hoje. Wat wil de vijand vandaag doen? Esta visa de boek The Present Truth, de año 1849, promedio Augustus, paragrafo 6 e 7. Satanás agora aqui está usando tur maneira of tur plan de tempo de sellamento aqui para ter em mente de Deus su pueblo for de verdade presente e sellador. E para assinar waiver, que palavra waiver significa? Tambalhar. Sim, é isso. Ja? E para assinar tambalhar. Minha mira que Deus apone cubierto. Sí, Dios estaba poniendo cubierto over de su pueblo para protegernos en el tiempo de trouble. Y tu alma, que ha decidido para la verdad, y estaba puro de corazón, mester a guardo cubrir con el cubierto de Dios Todopoderoso. Alright, ok. Amen. Agora aqui mirando que já é sinal na começa a tomar lugar. Dus wanneer we dus zien dat al de tekenen al plaatsvinden, Nós temos bij rond af. moeten wij dus nu gaan afronden. Lá em Poner Sinigi. En laat me het nu zo stellen. É igreja de Deus que tem mister awe. Dus wat heeft de gemeente van God vandaag nodig? Reavivamento. Een opwekking. E Jainana da Bini é. En wat komt er daarna? Pues mensagem não que tem que predicar da igreja de Deus. Dus ook de boodschappen die aan het volk van God De gepresenteerd moeten worden. mensagem é verdade presente. Dus de tegenwoordige waarheid. Op welke cita sa super trata que rato nos lo deal com né. Dus je kan een foto maken van deze citaat. We zullen het later gaan behandelen. Pero é mensagem verdade presente dat contém, então se rápido aqui nanan. Ik zal hier snel doorheen gaan. Het contém mensagem die é 2300 dias. Maar de tegenwoordige waarheid heeft dus als inhoud de boodschap van de 2300 dagen. É mandamento na de Deus. De geboden van God. É fé de Jesus. Het geloof van Jezus. E também de seguimos nossa aqui nanan. En het laat ons hier ook verder zien. Aqui na maar resumir Mateus 24 da cai boa verdade presente. Ik heb hier een samenvatting gemaakt wat dus onder de tegenwoordige waarheid valt. Dat is Matthäus 24. É verdade e sábado. De waarheid van de Sabbat. Estado de morto nan. De status van de doden. Juízo investigador. Dus onderzoekend oordeel. Juízo final. Dus uiteindelijke oordeel. Mandamento na nossa bicicaba. De wet van God hebben we al benoemd. É pronto regresso de Jesus. De wederkomst van Jezus. Daniel e revelação.
Dus Daniel en Openbaring. justificação para meio de fé Dus rechtvaardiging door geloof. e a reforma para a saúde também é a verdade presente. En de gezondheidsboodschap, hervorming, is ook de tegenwoordige waarheid. Para bom, então vai rápido para me clausurar. Ik moet heel snel, zodat ik kan afsluiten. Ok. Dus aqui nós estamos mirando. Lá me se pergunta aqui para mim, sincero. Laat me eerst deze vraag stellen, voordat ik afsluit. Lá nós estamos sincero. Laten we eerlijk zijn. Você tem com que hope de igreja, hè? Hebben we dit vaak gehoord in de kerken tegenwoordig? Não me entender, trouxe. Laat me het nog een keer horen. Nós temos hope, We não? horen het niet vaak, toch? Que men dá tempo para começar a entender, não? Dus de tijd is aangebroken dat wij ernaar moeten gaan luisteren. Você é outro mensagem nem na predicar de igreja católica. Want al die andere boodschappen worden gepredikt in de katholieke kerken. Quando vai para a igreja pentecostal, escuta mesmo Deus é amor. Als je ook gaat naar de Pinkstergemeentes, hoor je het ook over die God van liefde. Pero Deus tem pueblo com mensagem especial. Maar God heeft zijn volk en een speciale boodschap. De qual nós não se desviar fugir. En daar moeten we niet van afwijken. Santuário como mensagem central. Dus heiligdom als centrale punt. Rondoi je tour sobrat in Cuyega. En daaromheen moet al het andere gedaan worden. We zeggen, Deus é uma chamada na Deus sua igreja. En daarom heeft God vandaag een oproep gedaan naar zijn kerk. Nós somos Deus te chama nós para volver back na verdade presente. Van God roept ons terug naar de tegenwoordige waarheid. E we zeggen, nós miramos o screen mirumano. En daarom als we het vandaag op het scherm zien, Espera não sobrar aqui rato. de rest zal ik laten zien. So me tenho que clausura. Want ik moet gaan afronden. Laga mire esse saque se para me terminar mirumano. Laat me alleen deze lezen om te eindigen. Jeremias 6:6. Jeremias 6:16. E nós também clausurar, escuta bom, Jeremias 6:6. Luister goed, we gaan hiermee afronden. Jeremia Assim, 6:16. assim o Senhor te avisa. Zo zegt de Heer. Para na e caminda nan imira. Dus sta stil bij de wegens en zie. E puntra pa e berea nan antiguo. En vraag dus naar hetgene wat in het verleden is gebeurd. Unda e bom caminda ta. Vraag aan hen waar het goede weg is. E cana denje. En wandel daarin. E boso lo aya descanso pa boso alma. En jullie zullen rust krijgen voor jullie ziel. Mananga bisa, Maar ze zeiden, nos no kier cana denje. we willen niet op die wegens wandelen. Ave me inta mirumano. Op deze ochtend, mijn broeders en zusters, Quem moet representar ave me? wie vertegenwoordig je vandaag? Es nango de bisa nos no quer canadense. Degene die zeggen dat ze niet willen wandelen in die wegens? Of te pertencer ao grupo que de bisa, Senhor, é um tique difícil, pero me que ajuda-me. Of behoor je tot de groep die zegt, Heer, het is een beetje moeilijk, maar help me, ik wil het. Quais dois grupos não te pertencer? Tot welke van die twee groepen hoor jij? Sempre tem separação. Er was altijd een tweedeling. Entre snango te teme Deus Degene die God vrezen e snango te teme inimigo. en de anderen die de duivel, de vijand Em vrezen. quais dois grupos não está ave? In welke van de twee groepen zijn we vandaag? Traz de boreia, Dus achter je oor, ave me inta. op deze Tem ochtend, palavra de bisa. er is een woord die zegt, Essa que te caminha, dit is de weg, canadense. wandel erin. Que hora você vira na mandrete of na marobês? Als je dus rechts of links gaat, Deus te chama, o Espírito Santo está clamando na nós, ave me. roept de Heilige Geest van God ons. Porque ele quer dirigir a vida. Wil je dat Hij je leven leidt? Se tem roman ave de bisa, Senhor, dirigi-me. Als er een broer of zuster vandaag is die zegt, Heere, leid mij. Me que evitava bem delante para nós voorbij haast uma palavra de oração. Wil ik je vragen om naar voren te komen zodat we een woord van gebed mogen uitspreken. Se você desejar o Espírito guiar, Als jij geleid wordt door de Heilige Geest, kom naar voren. tá sincero com o mês ave. Wees eerlijk met jezelf vandaag. Si você deseja de experienciar lo que cubalesa, Als jij de ervaring wil krijgen over hetgeen wat we vandaag hebben gelezen, acorda com nos feito fé prático. bedenk je goed dat onze geloof iets praktisch is. Fé que tá toma stap, que tá dal stap. Dus dit is een geloof die stappen neemt. E o Espírito Santo da bisa por bami. Dus de Heilige Geest zegt, proef mij. Hã? Tem que nós roman também canta. Dus terwijl onze broeder gaat zingen, Haast uma oração de momento. dus doe alvast een gebed in jezelf. E meditar e cantica, que o wordo cantar. En mediteer je op het lied dat wordt gezongen.
será el secreto de Samson? ¿De dónde venía sus fuerzas? ¿Y qué me dices tú de Josué, que consiguió hacer el sol parar? ¿Cómo pudo aparecer el cuarto hombre, si para dentro de aquel horno apenas tres el rey lanzó para morir? Y si fueses Abraham, yo te pregunto, ¿llevarías a tu hijo en holocausto para ofrecer? ¿Y quién ha oído todavía hablar de Job, que en medio de sus luchas esperó con paciencia en el Señor? Y de un joven pequeño y valiente, si con apenas una piedra y una onda un gigante derrotó. Es difícil imaginar cómo Israel gritó tan alto que derrumbaron las murallas que acercaban a Jericó. Y cuando Sara vio que todo había terminado, Dios tocó en su matriz y ella pudo entonces concebir. Es una cuestión de fe, ninguno de ellos es mayor que tú y yo. Es una cuestión de fe, el mismo Dios de ayer hoy te contempla y te ve. Es una cuestión de fe, hermano, ha llegado hoy tu hora, nadie te puede detener. No tengas miedo, asume ahora tu lugar de vencedor, pues el secreto es confiar tus pasos y tu vida al Señor. No desperdicies este momento, porque tu vida es importante y con su ayuda hoy tú vas a conquistar. Si estás cruzando el mar, glorifica al Señor. Si el enemigo te acecha, Dios te hará vencedor. Y aunque en pruebas estés, alaba a Dios. Es una cuestión de fe, ninguno de ellos es mayor que tú y yo. Es una cuestión de fe, el mismo Dios de ayer hoy te contempla y te ve. Es una cuestión de fe, hermano, ha llegado hoy tu hora, nadie te puede detener. No tengas miedo, asume ahora tu lugar de vencedor, pues el secreto es confiar tus pasos y tu vida al Señor. No desperdicies este momento, porque tu vida es importante y con su ayuda hoy tú vas a conquistar. Si estás cruzando el mar, glorifica al Señor. Si el enemigo te acecha, y aunque en pruebas estés, alaba a Dios. Si estás cruzando el mar, si el enemigo te acecha, Dios te hará vencedor. Y aunque en pruebas estés, alaba a Dios. Porque victorioso serás si alabas a Dios. Es una cuestión de fe. Amen. Prat? Heeft met geloof te maken. Assim a senhora para o cada dinossauro, De Heer heeft tot elk een van ons gesproken vandaag. e ave nos turco bindulanti avisa de nos mes. En voor iedereen die naar voren is gekomen, zeggen we tegen onszelf: Matende e voce Espírito Santo, ik heb gehoord naar de stem van de Heilige Geest. e desde o dilanti mi que obedecer. Dus vanaf nu en verder wil ik hem gehoorzamen.
Nos que pedimos rumang ana pa bij de palabra oración para nos. We willen onze zuster Anne vragen om voor ons te bidden. Nos vamos cabeça referentemente. We zullen onze hoofden eerbiedig buigen. Tata Santo, Tata de amor, nós estamos sumamente agradecidos com ave dia mais nos porta tem bocas. O heilige, liefdevolle Vader, we zijn zo dankbaar dat we vandaag in uw huis mogen zijn. Tata, primeiramente, perdonar-nos e lavar-nos, purificar-nos com o sangue poderoso. O heilige Vader, wilt u ons reinigen, Heer, met het kostbare bloed van Jezus. Maneira nos atender predicar ave, Senhor. Net zoals we vandaag hebben gehoord, Heer, in de preek. Bo a papi palavra atrás de nossa orelha. U heeft woorden achter ons oor gefluisterd. E ave, Senhor, nossa toma decisão palanta for de stoel e bem dilante. En we hebben de beslissing genomen om op te staan vanuit onze stoel en naar voren te komen. Pabisabo, Senhor, nós não queremos mais coisas mais. En om te zeggen, Heer, we willen niet hetzelfde blijven. Nós queremos cambio verdadeiramente de nos vida, não, Senhor. We willen een oprechte verandering in ons leven, Heer. Nós não queremos canariba nos mes caminhar mais. We willen niet meer op onze eigen wegen wandelen. Nós não queremos vestir nos mes Espanha na mais. We willen niet onze eigen kleding meer aandoen. Nós não queremos comer nos pão mais, We Senhor. willen niet ons eigen brood meer eten. Pero, Senhor, nós queremos comer e receber tudo o que está vindo de abo. We willen alleen eten en al hetgeen ontvangen wat van u komt. Senhor, ajuda-nos de nos debilidade para nós por obedecer, Tata. En Heer, help ons zodat wij in onze zwakheid dat we u gehoorzamen. Dank u, papapia, na nos coração, ave. We bedanken u dat u tot ons hart hebt gesproken vandaag. Dank u para o revivamento que a bem ave den bocas para nós, Senhor. Heer, dank u voor de opwekking die vandaag in uw huis is gekomen. E nos assegura, Tata, En we weten zeker, Vader, que abolo reformar nos vida desde ave para dilante. dat u ons leven vanaf vandaag zal hervormen. Senhor, ninguém não obriga-nos. Heer, niemand heeft ons gedwongen. Pero o dulce Espírito Santo papia na nos coração. Maar uw heerlijke Heilige Geest heeft tot ons hart gesproken. E ave, Senhor, nos tabisa, sim, Senhor. En Heer, vandaag zeggen we ja, Heer. Sim, Senhor. Ja, Heer. Nos que sigue ribe passo nan de vida eterna. We willen dus wandelen in de stappen van de eeuwig leven. Bendición a cada pessoa que vem aqui delante, Senhor. Zegen elke persoon die naar voren is gekomen, Heer. E também snang que sentar de stoel, Senhor, com a lanta. En ook voor degene die in hun stoelen zitten en niet zijn opgestaan, Heer. Pastor, Senhor, nos saco seguro, awe. Want we weten zeker, Heer, dat vandaag Nós não tá sali maneira nossa bini. dat we niet zullen vertrekken zoals we zijn gekomen. Pero nós sali completamente novo. Maar we zullen volledig nieuw weggaan. Doordat solo de justiça que também brilha desde awe para dilante riba nos vida nan. Door de zon van gerechtigheid die zal schijnen over ons leven. Tata nos chamamos danki para nos rumanan ku atrese. Tema aqui dilante. We willen u danken voor de broeders die deze thema naar voren hebben gebracht. Bendicionana abundantemente. Zegen en rijkelijk, Heer. E siga usando para seguir trece é verdade presente. En blijven gebruiken zoals zij de tegenwoordige waarheid kunnen brengen. E ao Senhor nós forma parte de é verdade presente. En op deze dag vormen wij deel van deze tegenwoordige waarheid. Dank u por escutar nossa oração, Senhor. We bedanken u voor het luisteren naar ons gebed. Nós te pedimos todas aqui de dulce e amoroso nome de nosso Salvador, Dit vragen we u allemaal in de heerlijke naam van onze redder, Cristo Jesus. Amém e amém. Jezus Christus. Amen, amen. Dank u, Senhor Jesus. Dank u, Heer Jezus. Cinco minutos? Porque cinco minutos. Bom. Romano, não se sinta largo, não? We hebben lang gezeten, hè, broeders en zusters. Não se cansar, não se hambre. We zijn moe en we hebben honger. Pero toch me requerir 5 minutos de vossa Maar toch atenção. wil ik nog even 5 minuten van jullie tijd nemen. Meu irmão Argenis, Mijn broeder Argenis, maneira mais bisa você no começamento do programa, zoals ik al in de ochtend
tijdens het programma heb gezegd, Dorku tawa data ontiki difficultad riba camina en lanyete llega laat. omdat het een beetje vermoeid was op de weg, is hij iets later aangekomen. Dus met hij otorgue sus 5 minutos para por presentar nos ministerio. Dus ik geef hem 5 minuten om ons ministerie aan te kondigen. Dank je. Bueno, Goed. no está seca de Bahia en estoma, mi hermana. We gaan bijna eten, broeders en Diz zusters. un par de minutos Een más. paar minuutjes. Nami começar assim aqui. Laat me hiermee beginnen. Quem aí de tende de AWN Ministries? Wie heeft wel eens eerder van AWN Ministries Nami gehoord? mire mang nan jetan kwa yega de tende. Of quizás balesa algo de AWN Ministries. Laat me de handen zien van degenen die iets hebben gehoord over AWN Ministries. Jeti ken nu en je Zo video. weinig mensen, heeft niemand die video ontvangen? Nu en mire flyer. Heeft niemand de flyer gezien? Nou, si we mire flyer, we zaken riba flyer betan je AWN Ministries. Op de flyer staat ook AWN Ministries. Agora, En nu? nós também apresentar comunicado oficial aqui na de AWN Ministries. Dus wij gaan nu een belangrijke boodschap geven over AWN. Es decir, quem não está of quem AWN Ministries está. En wij vertellen hier dus mee waar wij voor staan. Minha resumir, me te querer punto nang mas vital para nós forçar a Ik heb de belangrijkste punten samengevat. Dan nós lezen junto. Laten we het samen lezen. Comunicado oficial de AWN Ministries. Nós que extender cordial saludo no nome de vosso servidor den Cristo, AWN Ministries. Dus wij willen dus een harte welkom heten aan allen, als AWN Ministries. Que bendição e gracia e a paz de Deus seja com cada de vosso. Met de zegen en genade en de vrede van God met jullie allemaal mag blijven. Quem não está como AWN Ministry? Wie zijn wij als AWN Ministries? Na primeiro lugar, eigenlijk, mino a malubidade in keding lo que kuma matraki nanang. Ik ben eigenlijk vergeten om het hierin toe te voegen. A taparapa ainda tem esperança. A staat voor er is nog steeds hoop. Je zei dat het ministerio lang nos bisa individual con nos roman Steven ting. En dat is dus de individuele ministerie die broeder Steven heeft. Ja, pakasi just speak wine. Hij heeft het nu al meer dan 10 jaar. I way taparapa watchman on the wall. En W staat dus voor waakman op de muur. Qual te ministerio di papu? En dat is dus het ministerie van broeder Alexis. Individual. Dus zijn eigen ministerie. I en taparapa En na, de, en taparapa na pia de Jesus. en de N staat voor aan de voeten van Jezus. E esse é o ministério que Deus, para sua graça, a confia na Amém. En dat is dus het ministerie die God door zijn genade aan mij heeft toevertrouwd, aan Dus Argenis. die nanang nós tem team. Dus daarmee hebben wij een team. Cada ene com um ministério, pero com a forma team. Dus elk een van ons met ons eigen ministerie, maar we hebben een team Para gevormd. pura graça de Deus. Door genade van God. E já nós sabia AWN Ministries. En zo is dus AWN Ministries ontstaan. Na primeiro lugar, En op de eerste plaats. nós está representar ministério de sostém próprio. Dus vertegenwoordigen wij dus een ministerie die zichzelf onderhoudt. Sostém próprio tá para que nós nota haya subsídio de Unie. Dus dat betekent dus dat wij geen subsidies ontvangen van Unie. Es decir, el ministerio te draai puramente riba nos mes força e a bendição que Deus te dá a nós. Dus de ministerie draait alleen op onze eigen kracht, de zegening die God ons heeft gegeven. E tu é humano que te quer de ministerio. En alle andere broeders en zussen die geloven in het ministerie.
Kuta apoiar a igreja adventista de 7 dias representar. Dus wij moedigen dus de zevende dag de Adventiste gemeente aan. Nós está dedicando nosso tempo completo na predicação de a palavra de Deus. Wij wijden ons al onze tijd toe aan het verkondigen van Gods woord. E sempre dentro do contexto de a verdade presente. En altijd over de tegenwoordige waarheid. Para a graça de Deus, Dus door de genade van God nós por a riba hopi alma nang na e pia nang de nosso Senhor Jesus Cristo. konden we dus zo zielen brengen aan de voeten van Jezus. Alma nang ku a uni na nos igreja. Dus zielen die zich hebben verenigd met onze gemeente. E de maneira aqui a palavra bendicionada de Deus está word cumprir. En daardoor wordt dus het gezegende woord van God vervuld. Es decir, Hechos dan 2:47. Dus Handelingen 2, Kutabisa 47. alabando Deus. het zegt dus zegen God. E não estava bom mirar cerca inteiro pueblo. Dus aanbaden God en ze werden dus goed gezien bij alle hele volk. E tur dia Senhor estava agregando a igreja estanco estava word salvar. En elke dag ging God dus mensen toevoegen aan deze gemeente. Okay, laga nos bantique bouw broeder. Laten we iets naar beneden gaan, broeder. Missionario nan di sostén proprio. Dus missionarissen van het zelfonderhoudend werk. Testimonio para la iglesia tomo 7 página 25 paragraf 1. Dus getuigenis voor de kerk. Eta bisa e missionario nan kuta sostenen nan mes. Dus het zegt dus de missionarissen, ministeries die zichzelf onderhouden. Cu frequência nan ting hopi éxito. Dus zij zullen heel veel succes hebben. Começando de uma maneira humilde Terwijl ze dus nederig starten e simples. en simpel. Nan obra ta cresce na emedico nan ta avançando bom dia direção de Espírito de Deus. Zal hun werk dus groeien onder leiding van de Heilige Geest. Quizás es nan kuta dirigir e obra, Dus voor degenen die het werk doen, nota primitico nan ta ajudança financeiro. dus is niet beloofd dat zij dus financiële hulp zullen Pero ontvangen. essa que te animo de tur sostén proprio. Maar dit is hetgene wat elke zelfonderhoudende ministerie heeft. Kuta bisa, pero sigue, Maar het zegt, ga door. vai delante, We gaan vooruit. rezando Biddend e alabando, en aanbiddend, sinhando e bibando e verdade. levende en onderwijzende van de waarheid, Não tá humilde door die sentido de não responsabilidade. zijn ze dus nederig door de taak die ze hebben. Pero Senhor tá bem nan dilante. Maar God gaat hun vooruit. E não tá ganha favor e ajudança. En ze Tanto, krijgen dus hulp. se não sei que terminar, meu irmão. Me Zijn tenho bijna cabeça, klaar. me tenho cabeça. Maar ik moet het Ok, afmaken. não sei que terminar. Eta We bisa, zijn bijna klaar. e não tá ganha favor e ajudança. En ze krijgen dus hulp, Tanto den e rico não e den e pobre não. dus door de rijken en de armen. Hasta e pobreza de missionário não consagrar aqui. Dus zelfs door de toegewijde missionarissen Tá meio para alcançar e gente não. is dus een methode om deze mensen te bereiken. Mientras que não tá seguir para dilante, Terwijl zij dus vooruit gaan, não tá ser ajudado de roupa maneira. worden ze dus vanuit alle kanten geholpen. Door die estão que tá impartir e alimento espiritual. Dus door degene die ook het geestelijke woord delen. Não tá hiba e mensagem que Deus aduna Dus ze brengen dus de boodschap die God ons heeft gegeven. e não esforço não lo wordo coronar com éxito. En ze worden, dus ze komen op repetie. Se miro uma name 2 minutos para nós terminar. Nós temos que terminar. We moeten het eindigen. Ok, esta bisa nós, me trabalho em massa bom. Ik ga ietsje meer naar beneden. Nosso trabalho de evangelização, nós está se usando meio de comunicação, maneira Zoom, Dus de methode waarop die wij gebruiken dus om het woord te verkondigen is een methode via Zoom, Facebook, WhatsApp, Facebook, YouTube, WhatsApp. etc. YouTube en noem maar op. E também nós está evangelizar público e físico. En we evangeliseren ook in het publiek en fysiek. Nosso ministério actualmente está composto de 6 membros ativos. Dus ons team bestaat nu uit 6 actieve leden. Qualanta Steven Cristina, En één daarvan is Steven Christina. como predicador laico, Hij is als spreker. Lijkt het dat ik ouder in? Lakes. Een lid. Ja. Ja. Media, videografer, fotografer, editor, video director en IT.
Alexis Meriana como predicador y laico. Onze broer Alexis Meriana ook als spreker en lid van het team. Y médico misionero especializado. En medische zendeling, dus gespecialiseerde medische zendeling. Argenis da Costa Gomes como coordinador de interés, Argenis da Costa Gomes als belangencoördinator, laico y predicador. lid en spreker. Jennifer Lacroom como coordinador de interés, Dus Jennifer Lacroom als belangencoördinator. voorzitter, es decir, vergaderingleider Dus voorzitter, dus hij is de vergaderingleider. y médico misionero. En medisch zendeling. Nos hermana también Violenda Meriana En onze zuster Violinde Meriana como secretaria, vertaler y médico misionero. als secretaresse, vertaler en medisch zendeling. Nos otro rumán y a la vez mama también Janine Meriana En onze andere zuster en moeder, Janine Meriana, como médico misionero especializado, als gespecialiseerde medische zendeling, coach y healthy cooking. coach en een healthy, gezonde voeding voorbereiden. Tour es miembro nan aquí, miembro nan activo de nuestra iglesia adventista de 7 días representado. Dus al deze leden zijn actieve zevende-dags Adventistleden. Y no está en armonía con el regla nan de nuestra iglesia estimada. En we zijn dus in harmonie met de regels van onze geliefde kerk. Nos de AWN ministrar por wordo categorizar fácilmente Dus wij als AWN Ministries kan heel makkelijk gecategoriseerd worden como predicador nan de verdad presente. als sprekers van de tegenwoordige waarheid. Aunque administrativamente no está independiente, Ook al zijn we dus administratief onafhankelijk, toch nos enfoque para apoyar a misión y a visión de la iglesia adventista de 7 días. maar toch is het ons belang dat wij dus de missie en visie van de zevende Adventisten nastreven. Que esse nos que visa que nos respetar y nos compartir creencia nan y doctrina nan que eta posee. En daarmee geven we aan dus dat wij dus de leerstellingen van de zevende dag Adventisten respecteren. Mescos con su posición profético. Net zoals de positie van de zevende dag Adventisten in de No está Bijbel. terminando. En we zijn aan het eindigen. En cuanto a aspecto nan aquí nos nota independiente. Dus op deze gebieden zijn we dus niet onafhankelijk. Nos ta quiere cultura ministerio de sostén propio ta existir para apoyar a iglesia organizada. Wij geloven dus dat elke onafhankelijke ministerie ervoor staat om de kerk Escucha aan te aqui bom, moedigen. e tá pensando que era terminar a cita aqui. En luister hier heel goed naar. Nos nota Wij zijn dus niet y nunca nos lo no vira ninguna iglesia of organización. Dus we zullen nooit een andere kerk of een andere organisatie worden. Essa aqui tá para maken duidelijk hoe el label que ya acaba na começar pone riba nos ministerio. Dit is eventjes duidelijk te maken, omdat er al mensen zijn die een label hebben geplaatst op Al onze ministerie. contrario, Maar het tegenovergestelde, nós ta forma parte de a gran familia de a iglesia de Dios. dus wij vormen een deel van de familie van de kerk E van God. adventista nan de 7 dia. De zevende dag Adventisten. Pa sombra Pablo tabisa, essa aqui vou volgen de mijn eigen vertaling met Dus Paulus zegt iets en je kan het in je eigen Bijbelvertaling 1 lezen. Coríntios 2. Dus 1 Korintiërs 12 Pas- vers 12. Pa sombra mescos que curpa ta e toch ting hopi miembro e ture miembro nang die curpa, mas que nang ta hopi ta curpa. Assim na Cristo também. Die mesma forma, tur e ministério nang de sostém próprio que ta apoia a igreja organizar, mester de apoio e confiança. Nós ta quer que unidade, sostém, apoio, confiança, respeito e riba turcos amor ta é clave para por lograr o êxito que Deus ta espera de nós como igreja e alcançar nossa missão. Nós ta agradecer, sim, nós ta calma. Nós ta agradecer primordialmente Deus para seu amor. We bedanken eerst op de eerste plaats God voor zijn liefde. Sua misericórdia, sua graça, sua força, Zijn ânimo e genade, zijn poder. kracht en de aanmoediging die hij ons geeft. Que Ele a conceder o ministério aqui. Dat hij heeft gegeven aan deze E ministerie. também nós que estender caloroso agradecimento na bolso cada En ook een warme agradecimento. dank aan jullie allemaal.
para vosso apoio, sostém e confiança. Voor jullie vertrouwen en aanmoediging. Nos agradecimento tá para vosso tour que querer den ministério AWN We Ministries. bedanken jullie allemaal voor jullie geloof in AWN E com a Ministries. graça de Deus, En door de porta genade não van por God abrir zijn de deuren geopend. para predicar, para predicar a verdade presente. Dus om de tegenwoordige waarde te mogen prediken. Tá nos propósito para a mensagem aqui alcançar cada rincão do mundo Het is aqui, ons doel dat deze boodschap op elke deel van deze wereld zal aankomen. especialmente Holanda. En in het bijzonder hier in Nederland. Querido Romanen tour den Senhor Jesus, Mijn geliefde broeders en zussen allemaal in de liefde van Jezus. danke para a confiança. We bedanken jullie voor het vertrouwen. Deus bendiga. Amém. God zegen jullie. Nós agradecemos, irmão Argenis, aqui presente. Ik bedank mijn broeder Argenis hier. Comunicado aqui, vou poder ser terug op de pagina Facebook page die AWN Ministry. Deze boodschap kan je terugvinden op onze Facebookpagina van AWN Ministries. E nossa cinta opi, a We walk hebben stoma veel ta gezeten. grunha, Onze maag knort. nós tá cansado. We zijn moe. Dus nós die AWN Ministry a preparar junto com Romana de Boa Notícia. Dus wij van AWN Ministries samen met Bonoticia Nós preparar suculento almuerzo. een uitmuntende maaltijd voor jullie voorbereid. Ora que nós terminar aqui nana, Dus wanneer we hier eindigen, aqui fora tem mesa, antoribe mesa tem bakinang de comida crumana por passa tuma seque romana. dus dan kan je hier buiten langslopen en dan heb je allemaal etensbakken. Dan kan je een bak nemen. Na punta Om te tem eten. e jug de koi bebe, Aan het eind heb je een jug frio met frio, drinken. passava de calor. Het is niet koud. Pero como líder de gezondheid, minota avisa juene bebe cos frio turora. Maar als leider van de gezondheid wil ik niemand adviseren om koud drinken te drinken. Pero ja, awe po passa, toch? Maar vandaag kan het wel goed voorkomen. Oké, me quero avisar daarbij que comida tá volledig 100% plant-based. Ik wil eventjes bij zeggen dat het eten voor 100% plantaardig is. E é koi baby. En het drinken. Dus geniet straks ervan. En rond 3 uur zijn we hier in de zaal terug voor de middagprogramma. Dus 3 horas rotei aqui na back para o programa de merdia. Het programma tá promete hoop kost leuk. Dus het eerste deel hebben we het leuke dingen. Dus no bij kas. Ja, het programma heeft heel veel leuke dingen, dus ga niet naar huis. Queda cerca nos. Blijf met ons. Amém. Me que llama e diácono nang e praise team para nos por serra e programa. Prometo e praise team que canta me quer a para nos fazer uma oração para e comida. Dus ja. Voordat de president gaat zingen, zodat we naar de gang kunnen gaan, wil ik een gebed uitspreken voor het eten. Tanto que praise team ta canta nos posa ali para fora, pero laga nos graça oração prome Laten we eerst para e even snel comida. bidden voor het eten. Mita se oração. Laga nos banos Oké, cabeça. laten we ons hoofd buigen, ik zal bidden. Nos bom Deus que está de altura na cielo, santificar e glorificar seja o nome Tata Santo. Onze goede God die in de hemelen zijt, naam worden geheiligd van nu in alle eeuwigheid. Danke que a por proporcionar-nos, que não solamente comida espiritual que nos estava a mister, Dus heren, we willen u bedanken, dus niet alleen voor het geestelijke eten wat we hebben gehad, pero comida carnal também, Tata Santo. maar ook hier het eten dat we nu zullen gaan eten. Nós que agradecemos para todos os dias que nang aqui. We willen hier bedanken voor al deze twee dingen. E também para sombra botar soro e cuida para boiuna, Tata En omdat u Santo. dus altijd voor de kinderen zorgt, Heilige Vader. Essa que na mita pedimos não para sombra mita digno de nada, Tata Santo. En dit vraag ik u niet omdat ik iets waardig ben. Dentro do nome de Cristo Jesus. Maar in de heerlijke naam van Jezus Christus. Amen. Amen. Smakelijk eten voor straks. Alvast smakelijk eten. Dia glorioso, gran dia glorioso. Sí, ok. Me deu um anúncio chiquita assim, né? Tá pedindo para manang puting e bota na de água para não tirar na afo. Tem um saco plástico para pôr deponer na dentro, sim?
We vragen de broeders en zusters die een fles water hebben om het alsjeblieft niet weg te gooien. Maar er is een zak waar je dat erin kan doen, vanwege statiegeld. Amen. Letra, no? Un gran día también, culo no ti más dolor, lonti más lágrima, tristeza lo huibay, lonti paz pa siglo na, deñetera no vaya, oh que gran día glorioso lo está. Que gran día lo está. Y gran día lo está. Ora Cristo mi mira, cara a cara mi tope, es un que en tu mitad de ver, le tu mami na mi ma, mostrami esna kumastima, oh que gran día glorioso lo está. No te más preocupación, no más muerto ni dolor, no más pena, más tristeza, ni más llanto y división, y para siempre nos lo da, Jesús nos ganó, oh que gran día glorioso lo está. Que gran día lo está. Que gran día lo está. Ora Cristo mi mira, cara a cara mi tope, es un que en tu mitad de ver, de tu mami na mi ma, mostrami esa kumastima, oh que gran día glorioso lo está. Que gran día lo está. Que gran día lo está. Ora Cristo mi mira, cara a cara mi tope,